Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nicole Wieme. Vanavond heb ik een hele bijzondere gast aan mijn tafel zitten die passie heeft voor zijn vak. Met wie heb ik het genoegen? Goedenavond Nicole, mijn naam is Farhad Tajdar. Ik ben voet- en enkelchirurg. Ik behandel alles wat te maken heeft met voet- en enkelpathologie in Brugge en in de regio West-Vlaanderen. Oké. Om voet-enkelchirurg te zijn, dat denk ik dat u heel veel hebt moeten studeren. Hoe was uw looptijd om chirurg te worden? Ik ben begonnen in Brussel aan geneeskunde. Ik heb 8 jaar geneeskunde gedaan. Ja. Na die 8 jaar hebben we nog 6 jaar specialisme voor orthopedie en traumatologie. Dat is dus niet alleen orthopedie voor de voeten, maar voor het gehele lichaam moet je de basiskennis hebben. Maar de voet- en enkelchirurgie was een domein die, ik ben ondertussen al toch bijna 15 jaar bezig, maar in die tijd was dat een zeer jong opkomende domein. Dus naast 8 jaar geneeskunde en 6 jaar orthopedie heb ik ook nog 2 jaar mij helemaal toegespitst op voet- en enkelchirurgie. Dus als je dat optelt, Dat is dat is een tijdje geweest. Een hele hap geweest. U vertelde nog dat u 2 jaar extra orthopedie hebt gedaan en specialisme. Voor voet en enkel, Ja, inderdaad. Voor voet en enkel. Ja, en dat u de specialisme in Zwitserland? Verschillende Europese centra's heb ik gevolgd. Ja? Dus zowel de verschillende Vlaamse centra's die ik bezocht heb. En ik heb ook een paar fellowships gedaan naar Europese instellingen. Eén daarvan was in Basel bij professor Hinterman. Ja. Eén daarvan was bij Toulouse in Frankrijk. En het zijn die verschillende visies, de verschillende combinaties bij elkaar dat eigenlijk geholpen heeft om zo'n beetje de beste technieken te kunnen distilleren uit alles wat je ziet. Ja. Zwitserland was natuurlijk zeer leerzaam, want En waarom, ik vraag mag? omdat daar echt grote voet- en enkelcentra's bestonden in die tijd, wat in België misschien vooral op de universitaire centra's veel meer nadruk werd gezet. En bijvoorbeeld je had Universitair Ziekenhuis Leuven-Pellenberg, waar destijds professor Rijmakers en nu ook professor Matricali heel veel nadruk hebben gelegd op de voet- en enkelchirurgie. Maar de voet- en enkelchirurgie als discipline in verschillende ziekenhuizen die zich daarop toespitsen, is echt iets recents. Maar in landen als Zwitserland en Frankrijk, die waren ons voor. Die deden het al veel eerder. Vandaar dat een reis naar die landen ook heel veel bij kon brengen. Ja, werkt u dan daar een paar weken of liep u dan een half jaar mee? Exact. Want ik moet eerlijk zeggen, voor mij iets wat gebroken is, dat gaat gewoon met een stukje staal vast en wat bouten en moeren, denk ik. Maar heel die techniek, daar heeft u ook wat over verteld, is zodanig al veranderd. En ik denk, zit er dan zoveel verschil in die landen dat er iedere keer iets bij komt? Het mooie is dat je in sommige landen de know-how en de ervaring, omdat ze veel eerder begonnen zijn met het zich toespitsen naar bepaalde disciplines, in dit geval dan de voet- en enkelchirurgie, dat je die know-how en de ervaring kan meenemen. En je moet ook weten dat je in de orthopedie niet alleen, zoals we het ooit eens besproken hadden, je hebt de koude orthopedie en je hebt de warme orthopedie. De koude orthopedie gaat allemaal over electieve ingrepen. Ja. Dat zijn ingrepen waar bijvoorbeeld mensen komen met van ik heb pijn in mijn voet, ik heb pijn aan mijn enkel, daar is iets aan de hand, na een lange wandeling heb ik iets gevoeld of na een sport heb ik iets aan mijn enkel gehad. Wat is het probleem? Dat is eerder het koude orthopedie dat wij aan de hand van anamnese, klinische onderzoek, de nodige medische beeldvorming, een diagnose stellen, om al dan niet die mensen operatief of niet operatief te kunnen behandelen. Dat is meer de koude orthopedie. Okay. Maar daarbij komt nog de warme orthopedie bij kijken. En dat zijn de trauma's, de zware breuken, de verkeersongevallen. Iemand die met zijn brommer valt en over de autobaan schrijdt en met zijn voet tegen de randen van de snelheidsbeperkers komt, waarbij dus de volledige voet kapot is.
Warme orthopedie komt erbij kijken omdat het vooral over traumatologie en breuken gaat. Dat kan ook een sportletsel zijn. Dat kan een tackle tijdens de voetbal zijn waarbij iemand zijn enkel uit de kom is. In dit geval spreek ik natuurlijk over mijn discipline. Maar je kunt je schouder, je pols, je heup, je knie. Dus orthopedie heeft die beide disciplines altijd moeten dragen. In België zijn we nu pas begonnen eigenlijk met traumacentra. En wat bedoel ik daarmee, Nicole? Als je naar landen als Duitsland kijkt, maar ook zo'n land als in Nederland, heb je traumatologische centra's waarbij de trauma, de warme orthopedie, naartoe gevoerd wordt om direct behandeld te worden. Okay. In Duitsland heb je ook traumacentra. Dus je hebt electieve centra waar de koude orthopedie behandeld wordt, maar je hebt ook echt traumatologische centra met verschillende levels, van level 1, level 2, level 3. En level 1 zijn die hele hoge gecentraliseerde traumatologische centra met helikopters, met ambulances, met ziekenwagens, die echt mensenlevens moeten redden na zware trauma. Ik kan eigenlijk met heel veel geluk zeggen dat we in België ook die pad nu ingeslagen hebben. Je hebt nu bijvoorbeeld AZ Sint-Jan in Brugge, die erkend is als een level 1 traumacentrum. Ja? En dat is heel recent gebeurd, volgens Duitse normen. Sint-Jan heeft ook een helikopter, heel veel mogelijkheden om zware trauma op te vangen. Okay. Dus in de orthopedie komt dat allemaal bij kijken. Je hebt enerzijds de traumatologie, de breuken, waar bijvoorbeeld de pilon en de enkelbreuken. Maar je hebt de warme orthopedie, de koude orthopedie, zoals halksvalgenchirurgie, hamertenen, holvoetcorrectie, platvoetcorrectie, enzovoort, enzovoort. Kunt u, dit is dan de holvoet? Exact. Wat u daar voor u heeft, dit is een hele mooie voorbeeld van een holle voet. In het Latijn, of de medische term dat wij gebruiken daarvoor, is de pes cavus. Dat is de holvoet. En als u het met de normale alignement vergelijkt, kun je dus heel goed zien. Dit is dus de gewone normale voet. En kijk hoe hoog die boog staat. Die wreef ook, Hoe hoog de wreef is en hoe hol de onderkant van de voet is. Dus dit is een typische holvoet. Dit is een neutrale voet. Holvoeten, daartegenover heb je natuurlijk, en dan mag je deze even nemen, Nicole, heb je de platvoeten. En als je het verschil ziet met de neutrale, is de voetboog is volledig vlak. Nu, dit zijn allemaal, het zijn niet allemaal ziektes, maar het zijn de verschillende voettypes die we bij de mensen zien. Ja. Je kunt mensen hebben met een hoge wreef, je kunt mensen hebben met een volledig platte wreef en je hebt mensen met normale alignement. Dit valt allemaal in de voet- en enkelchirurgie. Moet je ze allemaal opereren? Natuurlijk niet. Nee. Wij opereren enkel. Een platvoet kan bijvoorbeeld zodanig pijnlijk worden dat ze peesontstekingen doen. Dat het afrollen of het wandelen van de voet heel moeilijk wordt. En het zijn in die moment dat de patiënt komt, eerst doen we natuurlijk de niet-operatieve behandeling, Nicole. We geven steunzolen. Eerst proberen we niet-operatief met fysiotherapie, met kine, met steunzolen, om iemand zijn voet niet-operatief te behandelen. Okay. En op het moment dat onze niet-operatieve behandeling faalt en wij merken dat we ze niet meer kunnen helpen zonder operatie, dan wordt met de patiënt besproken om eventuele ingreep uit te voeren. Oké. Hallux valgus. Ja. Ik zie hier een heel mooi voorbeeld. Inderdaad. Klopt, hè? Dat is hem. Nou, wat mij dus opviel, ja, ik ben er gewoon eerlijk in, ik heb er ook zo een gehad, maar die is verdwenen. Dus daarom kende ik u ook. Die is naar binnen geschoven. Dan denk ik, hoe moet ik dat nou zien? Velen zien hallux valgus zoals je de foto voor je hebt, Nico. Dat is natuurlijk voor de operatie. Je ziet ook de lijntjes van de incisie of de snede dat we gaan brengen. Hallux valgus, dat je daar ziet, veel mensen denken van dat is een hier grote stuk kalk die moet weggenomen worden. Ja. Maar het is eigenlijk geen kalk. Het is eigenlijk, als ik het u mag zeggen, de kop van het eerste voetbeentje die begint op te schuiven, waardoor er aan de binnenkant een bol ontstaat. En dat is eigenlijk wat men de hallux valgus misvorming noemt. Dus aan de ene kant gaat je grote teen, als ik het u mag tonen,
de ene kant gaat de grote teen Dat is naar de scheef. tweede teen, maar aan de andere kant komt uw middenvoet een beetje naar de binnenkant van de voet. Aan de ene kant heb je een afwijking naar de binnenvoet en aan de andere kant heb je een afwijking naar de buitenvoet. En die twee vormt wat men de hallux valgus noemt. Er zijn verschillende factoren. Ja. Hè. Sommigen zeggen bijvoorbeeld in de volksmond, ja, als je veel hakken draagt, ga je hallux valgus hebben. Nee, daar is een enorme genetische predispositie. Uw mama kan het hebben, uw grootmoeder kan het hebben, uw grootvader kan het hebben. Het kan generaties overslaan. Het gaat er dus om dat hallux valgus multifactorieel is. Er zijn vele factoren die een hallux valgus kunnen veroorzaken. Oké, Gaat iemand die continu hakken draagt hallux valgus krijgen? Nee. dat geloof ik ook niet, nee. Maar iemand met een genetische predispositie die heel veel hakken draagt, die gaat wel hallux valgus krijgen. Dus je moet de verschillende factoren bijeenzetten. Natuurlijk, de nauwe schoenen van de dames hebben een grote rol gespeeld. Maar het is niet de enige factor die hallux valgus veroorzaakt. Oké. Maar je ziet ook vaak hier aan de zijkant ook een Afwijking soms afwijking, optreden. ja. Een voet, zoals alles in ons lichaam, is levend. Bot is ook levend. Naarmate we ouder worden, verandert ook voet niet alleen van uiterlijk, maar ook de fysiologie, de krachten die erop werken. En afhankelijk ook wat je in je leven doet. Sommigen zijn zware arbeiders en doen zware arbeid, anderen hebben een bureaujob en die zitten meer. Dat zie je. Ja. Afhankelijk van de verschillen in het leven kun je verschillende misvormingen krijgen. Maar dat wil niet zeggen dat ze allemaal ziek zijn of dat ze allemaal geopereerd worden. Het zijn de pijnlijke misvormingen die het probleem zijn. Want je hebt ook misvormingen die absoluut niet pijnlijk zijn. Nee. En daar dan weten we dat je als voet- en enkelchirurg de pijn moet behandelen en niet de esthetica. Nee. Wij zijn geen voetchirurgen. Nee. Sorry, wij zijn geen plastische chirurgen. Nee, dat klopt. Exact. Wij zijn voetchirurgen die pijn helpen. Wij zijn niet hier voor de esthetica. Natuurlijk, als wij de voet door de pijn op te lossen ook een mooiere stand kunnen geven, fantastisch. Wat ik ook vroeger hoorde, van goh, met zo'n, dat is in de volksmond, een knobbel aan je teen. Ja. Nou, die wordt er afgehakt. En ja, als je dat denkt, toen u mij dat vertelde, van goh, die schuif je naar binnen. Toen dacht ik, van hoe is dat mogelijk afgehakt? Een bot afhakken, Ja. dat is heel pijnlijk. Ja, absoluut. Dat werd dan vroeger toch zo gedaan? Helemaal. Vroeger, toen de initiële technieken voor hallux valgus chirurgie zo'n beetje bedacht werden, ging men ervan uit dat je gewoon die knobbel kon Ja. afhakken of wegzagen, de kapsel aanspannen met draad en dan moesten ze ook 6 weken in de gips. Dat was een heel pijnlijke operatie in die Ja. tijd. Ja. Maar nu weten we dat natuurlijk dankzij de ervaring van de vorige chirurgen dat dat niet altijd werkt. En dat het in 90% van de gevallen eigenlijk faalt. Het is niet het afhakken van de knobbel die belangrijk is, maar het is eigenlijk het realigneren van uw grote straal, van de teen, Ja, die de heel teen. belangrijk is. Ja. En daar wordt nu heel veel op gewerkt tijdens de chirurgie en dat heeft heel veel succes. Dat is wel heel fijn om dat te horen. Ik wil nog een stukje weten over het kraakbeen. Ja. Want als we ouder worden, Ja. neemt dat af. En ik heb geleerd, kraakbeen wordt niet aangemaakt. Dat is juist. Kunt u me daar wat over vertellen? Ja. Kraakbeen is een van de belangrijkste bestanddelen in het menselijke gewricht. Als 2 botuiteinden bij elkaar komen, die botuiteinden vormen een gewricht, ze moeten soepel kunnen bewegen. Kraakbeen is een van de belangrijkste substanties in uw gewricht die ervoor zorgt dat het gewricht eigenlijk soepel is en kan functioneren. Nu, kraakbeen kan door verschillende manieren beschadigd worden in het lichaam. Door trauma, breuken. Door ziektes, door bijvoorbeeld aantasting door reumatische aandoeningen. Door een heleboel verschillende factoren kan kraakbeen in de gewrichten aangetast worden. Wanneer kraakbeen aangetast wordt, begint het af te takelen. En het is het aftakelen van kraakbeen dat men het proces noemt van mevrouw, meneer, uw gewricht is aan het verslijten. We moeten het in de gaten houden. En wanneer kraakbeen volledig weg is, dan heb je bot op bot. En dat noemt men artrose. En dat is het pijnlijkste stadium
van een gewricht die aangetast is. Je kunt artrose in je heup hebben, je kunt het in je schouders hebben, je kunt het in je duim, in je vingers, in je knie, in je voet, in je middenvoet, overal waar een gewricht in je lichaam is, kan je ook artrose hebben. Oké, en als je nou daar voedingssupplementen voor neemt, want dat zeggen mensen, ja, ik neem dit, want ik ga dat niet krijgen. Ja. Kunt u daar iets meer over vertellen? Die combinatie van voedingssupplementen en hyaluron. Hyaluronzuur, ja. Voedingssupplementen of hyaluronzuur kunt u eigenlijk beschouwen als een soort vitamine dat je geeft voor je kraakbeen. Nu, je kunt hyaluronzuur in pilletjes stoppen, maar je kunt hyaluronzuur met injecties ook in het gewricht inspuiten. In België, of vooral in Vlaanderen, noemen ze dat de gelspuiten. Dat zijn gelsubstanties waarbij de vitaminen om het kraakbeen te voeden in het gel verwerkt zit, om op zijn volksmond te zeggen. En die gel wordt dan of in de knie, of in de enkel, of in de voet, waar gewricht is ingespoten. De bedoeling is natuurlijk om het beschadigde kraakbeen vitamine te geven. Maar Nicole, let op. Een hyaluronzuurinspuiting of een vitamine wil niet zeggen dat het kraakbeen terug aangroeit. Oké. Want moest dat zo zijn, moesten we niemand meer opereren. Ja. Want het kraakbeen groeit aan. Helaas groeit het kraakbeen niet terug met die gelspuiten of vitaminesupplementen of voedingssupplementen. Wij proberen het bestaande kraakbeen wat vitamine te geven om zijn degradatie, zijn slijtage, het proces dat die kapot gaat, te vertragen en liefst proberen tegen te houden. Oké, dat is net als bij de huid. Net als bij de huid vertragen we, inderdaad. Wat ik regelmatig hoor, ik heb last van een hielspoor. Juist. Nou, hielspoor, kunt u mij vertellen wat eigenlijk de hielspoor is? U ziet daar op het beeld dat we opgestuurd hebben. Dat is heel duidelijk wat u daar ziet met die oranje zone aan het einde van de hielbeen. Dat is wat men hielspoor noemt. Maar het rode is de hielspoor. Dat wordt vaak in verwarring gebracht met de problematiek aan de Achillespeesinsertie en ik ga u dat proberen uit te leggen. Wat is hielspoor? Hielspoor, dus in de voet hebben we een belangrijke peesblad. Die peesblad loopt onderaan de voet. Die peesblad kan ziek beginnen worden. Dat kan door lange wandelingen, door verkeerde voetstatiek, bijvoorbeeld holvoet. Die voetboog is zo hoog dat die peesblad altijd onder spanning staat. Of door zware trauma, of door val. Lang verhaal kort, de peesblad van de voet op de plek waar die aan het hielbeen plakt, krijgt scheurtjes. Nu, die scheurtjes wil het lichaam natuurlijk doen genezen. Er ontstaat een proces van microscheuren, genezing. Microscheuren, genezing. In dit stadium hebben de meeste patiënten al pijn. Maar ze hebben nog geen hielspoor. Dus je kunt pijn hebben aan je hiel van een peesplaatontsteking, zonder dat er een hielspoor aanwezig is. Enkel alleen wanneer het pathologie langdurig aanwezig is, ontstaat er een kalkformatie, een calciumformatie. En die calciumformatie zie je dan op radiografieën en dat noemt men hielspoor. Dus iedereen met een peesplaatontsteking heeft niet altijd een hielspoor. Okay. Hielspoor is iets dat door het chronische karakter van de aandoening, en daarmee bedoel ik hoe langer de ziekte aanwezig is, hoe groter de kans dat je een hielspoor hebt. Okay. Maar het begint eigenlijk met kleine scheurtjes die moeten genezen. En hoe kan je dit voorkomen dan? Heel belangrijk is, vooral in onze westerse wereld, wij stretchen niet meer. Dus een verkorting van de kuitspieren, een verkorting van de hamstrings, een verkorting van de peesblad van de voet is eigenlijk een van de voornaamste redenen waardoor je fasciitis plantaris, met andere woorden peesbladontsteking krijgt, die op lange termijn naar hielspoor leidt. Een ander probleem is overgewicht. Dus overgewicht, tekort aan stretchen. Als je ziet wie zijn de meeste mensen die het hebben, bijvoorbeeld koks, mensen die in restaurants werken, die continu recht staan op één plek, die zonder veel beweging hele korte en verstijfde kuitspieren hebben,
Die kunnen het krijgen. Maar wie kan het ook krijgen? Mensen die jarenlang achter een bureau zitten. Ja, Die dezelfde houding. Dezelfde houding. Een verkorting van spieren optreedt, waarbij langzaam het proces op gang komt. Het is een proces die in het begin opkomt en afgaat. En als die emmer vol is, dan wordt die continu en pijnlijk. Ja. Hoe kun je het voorkomen? Door te stretchen, door in beweging te blijven. Door bijvoorbeeld aan de patiënten die bij ons komen met een hielspoor, is er een hele beleid van fysiotherapie en kinesietherapie, gecombineerd met steunzolen, met zachte hielcups, oefeningen die ze dagelijks moeten doen om hielspoor te overwinnen. Soms kun je ook schokgolven gaan doen en dat noemt men dan de verbrijzeling. Oké, daar had u het over met die needling. Heel goed. Dat is dus om die kalk te proberen verbrijzelen. Als daarmee niet helpt, kun je ook nog niedelen. En wat is niedelen of benaalden? Dat is eigenlijk door de steriele omstandigheden de hielspoor aan te prikken, een bloeding veroorzaken. Die bloeding gaat stollen en het zijn de stollingsfactoren die het moeten genezen. En helaas is er een bepaalde populatie die na een jaar nog altijd niet geneest en die moeten we opereren. Want die kunnen gewoon soms van de pijn niet meer stappen. Nee. Maar dat is gelukkig een minderheid. De meeste kunnen we met fysiotherapie, kinesietherapie, deftige steunzolen genezen. Dat is wel heel interessant, want de kalk van de Achillespees, Juist. het verschil tussen... De kalk van de Achillespees wordt vaak verward, ook door medici, omdat het een bol geeft aan de achterkant van de voet. En vele medici, ook huisartsen, noemen dat ook hielspoor. Dat is dan een kalk die aan de achteraan van uw voet ontstaat. Maar dat is geen hielspoor. Het is wel dezelfde pathologie, Nico. Het is waar de Achillespees, waar de peesblad aan het hielbeen plakt, maar niet onder de hiel, maar aan de achterkant van de hiel. Het gaat om dezelfde pathologie. Het is dezelfde mechanisme, maar dit is de Achillespees die kalk vormt. Maar dat heeft niets met hielspoor te maken. Dat is ook een heel andere behandeling. Dus verwar die twee niet. Oké, dus dat is eigenlijk het verschil. Dat is eigenlijk het verschil. Eén is het peesblad van de voet, andere is de Achillespees. Ja, dat is de onderkant van je voet. Juist, en de andere kant is eigenlijk de achterkant van je voet. Ja, nou, ik ben heel wat wijzer geworden vanavond. Geen probleem. En ik hoop dat de kijkers ook hebben genoten van ons gesprek. Ik weet dat er een vervolg komt op ons gesprek. Zeker. Ik ga weer met u samen in de operatiekamer kijken. Zeker. En ik wil jullie een fijne avond wensen en veel kijkplezier. En ik dank u, dokter. Merci dat ik erbij mocht zijn. Dank u wel, Nico.